aan de voorstelling beginnen. Want in de eerste dag van het nieuwjaar staat hier een kleine goochelaar. Een hoed, een lieve groet, ik tover een nieuwjaartje zoet. Met een snuifje gezondheid en een schepje geluk, doe ik een feest op de goocheltruc. Hocus, pocus, spriet, snaps, sproet, 2012, En we doen verder hè, van je... Bravo!